Dit is het programma Derch de Bibel van Zilverne Magie met de stem van prediker Elmer. De Bibeltekst voor dit programma is uit 2 Kapital 5, vers 30, Derch Kapital 6, vers 1. En het laatste programma zal we wo ons verhältnis zal zijn als christen einer met den anderen. En dit vandaag programma waar we zijn wo de apostel Paulus zijn Christus zijn verhältnis met de gemeente vergelijken dat met een verhältnis tussen man en vrouw am eigen leven. Ik lade u nu weer aan door dit programma te horen om te zijn wat de Bibel ons wieder leert van eltern ihre verantwortung te ihre eigene familie enzovoort. Herr, ik dank u wel voor die woord en bid dat u jeder te horen mag wirklich zijn. Amen. Hier is met prediker Elmer. Nu vriend, dat veget mal moet ik niet schluss met dat 5e kapitel, wo Paulus daarvan redt wat dat meent, wanneer we met hem Heilige Geest gevuld zijn. Dat is zoveel beter en allerweg en besonders in dat bevriedend leven. Want 2 jonge mensen leven en met hem Geest gevuld zijn, dan kunnen ze werkelijk weten wat dat meent in de leven te hebben, een voor de andere. Meer is zo dat veel van de jonge lieden, die nu zoveel met geslachtsverkeer te doen hebben en van leefreden, weten niet wat ware leven eigenlijk is. Nu Paulus redt van een christelijk heim, waar een man zijn vrouw leef heeft, en zegt dat is een beeld van Jezus Christus en zijn kerk of de gemeente. En is zo als Christus de gemeente leef heeft, en ja, dat is wonderbaar. En Paulus brengt die bij toe. Hij zegt dat die verwantschap tussen een man en een vrouw is nu een hecht gehouden, maar waar dat een beeld is van Christus en zijn gemeente. Hij heeft de gemeente leef en geeft zichzelf aan voor de kerk. En nu deed hij de kerk reinigen door dat water van zijn woord. De enige reinigingsmiddel dat we hebben is de Bibel. Dat heet dat ons wijze wordt wat recht en onrecht is bij God. En dat is waarom we in de Bibel onrecht te doen. Hij redt dan ook daarvan dat in de toekomst, krijgt wanneer dat wordt zijn, weet we niet, maar hij wordt dan de kerk of de gemeente voor zichzelf aangeven als een herrlijke kerk. En dat is wat we als christen ons nu nog zien. Nu, een jonge man die zich verliefd heeft aan zijn bruid, denkt niet dat zij eerst met de grote triep zal gaan, eer hij zich met haar bevrijen wordt. En zo ook Christus. Hij wordt zijn bruid niet door de grote triep zal tijd gaan laten, eer hij haar naar zichzelf nemen wordt. De gemeente is aan de Heer Jezus verliefd. En hij deed de gemeente nu reinigen door zijn woord. Dat meent even niet dat hij jeder kerk, zoals we daarvan denken, de meeste tijd, dat heet een gebied, dat met een charm is, en een slinger heeft, en een kansel, een orgel, en zo wieder, reinigen deed. Veel van die had geen tijd voor de Heer Jezus. Dat is schuld. Maar dat meent dat de Heer Jezus al ziene, die wedergeboren zijn, red maakt voor die tijd, wanneer hij ons wordt te zichzelf aangeven door in de eeuwigheid. En ja, dat is wat nu in ons leven passiert. Jeder dag voor dag. Wie interesseert dat hoe Paulus een terugredt van een man en een vrouw die zich verliefd had en Christus in zijn gemeente. Hij zegt hier nu in 23Ffeesa, de 30e vers, dan wie zijn lieden aan zijn lief. Dat is hoe dicht wie met Christus verbonden zijn. Wie Christus zijn eigenlijk zo als zijn lief in deze wereld. Dat is dat beeld. In de 30e vers, daarom wordt een man zijn vader en zijn moeder verlaten, en wordt zijn vrouw aanhangen, en die 2 worden één vlees zijn. Wat een mens zich bevrijd, is eldere kind verwantschap dat dichtst verbonden geweest, en dat is ook een wunderschöne verwantschap, zeker. Ik zie volken ingeworden, hoe bezorgd eldere zijn, wanneer de kinderen betrokken zijn dat die van thuis weg willen. Wie eldere willen onze kinderen hierin beschützen,
Aber weet, God heeft dat zo ingesteld en een mens, dat door een tijd komt, wanneer de jongen uit hem huis uitzelen en ene familie zijn. Ik kan me goed bezinnen als ons ene jong zich bevrijen wil. Dan word je hij niet meer in ons huis zijn. Wat wordt met hem passeren? Maar dat is zoals God dat ingeordend heeft. Zoals we manchmal zeggen, dat is zo goed, dat moet zo. En dat is met merkers krijgt zo. Die zijn met eenmaal betoord dat ze in het huishoud willen hebben. Jo, dat is zoals het zegt. Daarom wordt een man zijn vader en zijn moeder verlaten en wordt zijn vrouw aanhangen. En die twee worden één vlees zijn. Paulus redt nu weer en zegt, 32e vers, dit is een grote geheimnis. Maar ik red van Christus en van de gemeente. Zeg maar hoe hij ons waarde terugneemt, naar die wonderschöne red van die verwantschap die we met Jezus Christus hebben als zijn tjinger en ook zijn bruid, en brengt dat alles toe. Nu zegt hij in 33e vers, allemaal laat een jeder zijn ene vrouw zo lief hebben als zichzelf, en die vrouw zal man hoog achten. Dat is dan de verwantschap die daar zal zijn, en we zullen daarvan reden, leven als dat de vrouw bloos zal gehoorzaam zijn tot oomtje. De ganse bevriede toestand is zeer hoog en eer bij dem Heer, en dat zal ook zo zijn bij ons. De verwantschap is je dan geboet op de verwantschap die tussen Adam en Eva weer en den Eden Gorde. Paulus redt ook daarvan. En dat is interessant, dat als God de vrouw moek, neemt hij een van Adam zijn rabbe, en van die rab moek hij een vrouw voor Adam. Die weer niet van zijn kop genomen, dat zij even aan harsje zal, ook niet van zijn fout, zodat hij haar aanklonjen kan. Zij weer gemaakt, zodat zij wordt een help zijn voor Adam. Anders gezegd, zij wordt dat zijn dat Adam veelt, wat en am niet volkomen weer. Zij wordt dat volkomen maken. Zij weer ook niet van een eer gemaakt, of van een van de tieren. Zij weer een poort van aan. En doch een wonderschöne creatuur en zichzelf. Die worden taub, dat hechtste zijn van al Gods zijn erschaffung. Er is veel gespeculeerd worden over Adam en Eva. Dat meeste daarvan is bloos krijgt dood, speculeren. Hadden Adam en Eva zich een dem andere leef? Nou zeg je mij is zo jo. Ik leef die hadden een leef, zoals geen man en vrouw noordem jemals ha gehad. Wil staat weer am aanvang een leef, die ganzen koor volkomen weer. We hebben nu in onze zindelijke wereld geen idee hoe wonderschön ihre verwantschap met zijn was. Mij is het zo dat die Eva moet zeggen, zijn de strongste vrouw was die jemals voet gezet heeft op deze eerd. Hoe strong, maar die zijn was. Die man zal zijn vrouw lief hebben, wils zij een poort is van zijn ene tjarpa. Dat is zo als de gemeente een poort is van Christus zijn lief. En hij is dat hoofd van dat lief. En op den grond is de man ook dat hoofd van de vrouw. Dat is niet natuurlijk dat een man zijn ene tjarpa hossen wordt. En zo zal de man dan zijn vrouw lief hebben, zoals hij zijn ene tjarpa wordt lief hebben, wil zij één vlees is met aan. En hark, mijn vriend, wanneer dit niet ganz klar en duidelijk is, dan rent die niet door Eva. Ik verstoor dat ook niet im Falle. Aber we kunnen verstaan dat we mannen onze vrouwen zullen krijgt zo lief hebben, als we onze ene tjarpa lief hebben. Daar is dan ook de waarheid, dat zoals Christus de naring voor de kerk verzorgt, wils hij weet dat hij zwak is, zo zal de man ook voor zijn vrouw en zijn familie verzorgen. De tjinger zijn je dan ook eindelijk een poort van de beide ihre tjarpa. Nu de Bibel zegt dat de vrouw een help werd voor Adam. Zij bracht dat naar Adam wat aan veelde. Een vrouwmens had eenmaal gezegd dat de vrouw beter weer als de man, wils als God de vrouw gemaakt had,
had hij al meer ervaring gehad met mensen maken. Zij dacht niet aan, oder had dat vielleicht nog niet gelezen, dat God die vrouw moek van een poort dat hij van Adam genomen had. Maar dat is zo, dat Adam niet ganz vollständig weer en zichzelf. Nu, mijn man, vriend, wanneer du zo denkst, dat du daar niet met stemst, dan behoud, bitte, dat het God is die dat zegt. En die kent die en mij veel beter als du die zelfs kent en als ik mijzelf kent. God zegt ook dat het niet goed weer dat die man alleen zal zijn. Behoud dat, en wanneer dat zo is, en dat is, wie God dat zegt, en die vrouw als een help zal zijn voor die man, dan is het dubbelt niet goed dat die vrouw zal alleen zijn. Die zijn een voor de andere gemaakt, vriend. Zij waren wat Adam zei als hij zijn vrouw zum eerste mal zag. Hij zei, dit is nu knoken van mijn knoken, vlees van mijn vlees. Zal vrouwmens genaamd worden. In de Hebreeuwse spraak zijn die twee woorden die gebruikt worden van man en vrouw, ish en ishi. Die zijn zeer meest overeen. Zij wordt vanuit de man genomen. Also zeg maar, de man en de vrouw werden niet correct overeen erschaffen. God maakt dem Adam, dem man, van de eerd, van dat stof dat door op de eerd lag, en hij maakt de vrouw van een van de man, zijn rabbe. Nu in deze tijd en meeste nationen wordt veel gemaakt van wat zij dat niet moralisch het namen. Dat is even niet, dat is zo oud als de zin is. Dat is dem Bibel zijn vernemen, dat hij van mensen geloven maakt, tot de geslachtsverkeer sind. Voor mensen zo denken dat een zich niet bevrijen brukt. We kunnen vergenijen gaan met irgendwem, irgendwo en irgendwanneer, zoals Janke ans lijden mocht. Ze nennen dat geslachtsverkeer vrijheid. Aber weet dat brengt in een zeer korte tijd een skloverie dat met verschillende schwierige krankheden beschloofd is. Veel jonge mensen vingen te laat uit dat het skloverie is, niet vrijheid. De jonge vrouw die zich afjeft met zo'n, wordt bald uitvingen dat zij op dem hurenweg is. En zo'n skloverie, mijn vriend, is schrijnend. En met de tijd brengt dat een ganse volk een zeer schwierige tijden aan. God zijn zwak is dat de geslachtsverkeer zal een gezelschap zijn tussen een bevriede vrouw en een bevriede man. Dat is een goof van God en is een beeld van de gemeenschap die wij als Christen hebben met de Heer Jezus Christus als zijn gemeente. O mijn vriend, wel we niet tevreden zijn met dat tweede bastet. Leven wel we ons tot dem Heer aangeven, ook en ons bevredigd leven. En wanneer du een jonge man best deze keren bevrijen wil, oder een merke deze keren bevrijen wil, dan had ik praten dem Heer, dat hij die de rechte persoon wijzen zal. Hij heeft bijzondere weg, hoe hij twee mensen, een jongvrouw en een jonge man, toebrengen kan. En wanneer die beiden dan als Christen ook met hem juist geveld zijn, dan kan en wordt de Heer den vrede en leven geven, zoals die zich niemals worden gedacht hebben, dat het mogelijk weer. En dan wil ik ook nog zeggen, dat wanneer je dem Heer even geven, niet plus eens zult over oktober als een paar bevriende lied, en dem Heer junt leiden laten, wanneer hij junt dan manchmal en weg leiden dat, die je niet aan je dacht hadden, dan houdt junt vast aan en geloven. Hij weet wat het beste is, en wanneer hij junt dan een missionsarbeid en leiden dat, dan zal je weten dat hij junt beste en zin heeft met de eeuwigheid en zin. En wanneer hij junt dan ook nog tjingen heeft, dan bitte brengt hij op en dem Herr zien aan je rechten. Ik word er meer van zeggen dat nächste Mal.
zum Löschen dieses Licht in meinem Herz. Es ist Jesus, leuchten wird er durch die Ewigkeiten fort. Wenn die Sonne und der Mond zunächst erloschen, bleibt er stets mein Licht in jenem Lande dort. Wenn der Lebensabend naht, kennt er die Sorgen. Es ist Jesus, und er seinem starken Angesicht geborgen, bis der ewige Tag in seinem Reich anbricht. Es ist Jesus, leuchten wird er durch die Ewigkeiten fort. Wenn die Sonne und der Mond schon längst erloschen, bleibt er stets mein Licht in jenem Lande dort. In dem dunklen Tal des Todes er begleitet, es ist Jesus, Hand in Hand mein treuer Herr mich geleitet, auch in dunkler Nacht ist mir der Heiland nah. Es ist Jesus, leuchten wird er durch die Ewigkeiten fort. Wenn die Sonne und der Mond schon längst erloschen, bleibt er stets mein Licht in jenem Lande dort. Ik wil verder den laatste vers lezen. 33. Allemaal laten jeder zijn ene vrouw zo lief ha als zichzelf, en die vrouw zal een man hoog achten. Dit is dan zo als het nu hier in deze wereld is, oder zal zijn wenst. Dat woord allemaal brengt dat dan bedoor dat we weten zullen, dat een doen wat we denken mochten van deze ganze zaak, of wie door jegen strijden, oder wat immer, oder met stemmen. Die waarheid is dag nacht door. Wie mannen zullen onze vrouwen zo lief ha, als wie ons zelfs lief ha. En vriend, dat is een lief, die de Heer ons geven kan en deed, wanneer we hem dat loten. Dat is een jettelijke lief, van die hij hier redt. En vrouwen, een doen, wo je door even velen mochten, God zegt dat je zullen jullie ene mannen hoog en eer achten. En waarde, de Heer kan jullie dat geven, wanneer je hem dat loten. Aber zo, als het met veel goede zaken is in deze wereld, die zin heeft dat genomen dat God vergodet aan je zin had, die mensen te geven, en heeft dat te ganz wat andere gedraaid, en dat is zo schuld. Deze wunderschöne bevriede toestand is ook zond, een verwantschap die God ingeordend heeft voor mensen, voor er goeds, heeft die zin nu ganz en gar veredeld. Aber die verwantschap die we hebben, wanneer we dem Herr aan ons bevridet leven en nemen. En wanneer we als mannen onze vrouwen zo lief ha, als we ons zelfs lief ha, dan worden we ook een vrouw ha, die ons hoog achter wordt. Dit is alles zeer praktisch, niet zo. En toch kennen zij dan een beeld zijn van die heerlijkheid die nog ver ons is. Hoe wunderschön. En nu kom ik bij dat 6e kapitel in het Ffeesa boek. Dit is dan dat laatste kapitel in dit wunderschöne boek.
Zo zeer praktisch voor ons christelijk leven. En dit kapitel is dan beschreven hoe de kerk zo zal zijn als een goede soldaat en dem Herr zijn armee. Ik weet er zijn mensen die eigen krijg zijn, en die leven niet dat we zullen soldaten zijn en ergens een armee. Maar bitte vriend, horcht nou wat God te zeggen heeft in dit kapitel. Of we daarmee stemmen of niet, wie als Christen in deze wereld zijn en een krijg. De Bibel maakt dat zeer klaar. Irgend een krijg in deze wereld is een schadelijke ding. En ik stem daar gans met in. Maar die krijg en die wie zijn, is ook een schadelijke ding. Dat is je dan even een andere soort krijg, dat jo. En dus krijg en die wie iedere dag zijn, hebben we een vriend, den we niet met onze natuurlijke ogen zijn kennen. We strijden tegen die beze jessen die ram aanzendt, en waarde, die we niet zijn kennen. Dat is waarom we ons ganzen voormatten op dem Herr en dem Heilige Geest verloten en des krijg. We worden ook zijn dat onze geweren zijn niet zo als soldaten en een nation armee worden ha, zoals flinten of spiezen en zo wieder. Nu in deze tijd zijn de geweren dan nog wat ganz anders. En je wo honderden mensen op eenmaal kennen aangebracht worden. En volken in deze tijd voor ons Christen zijn er ook mensen die onze vriend zijn. Die laten zich van Bibel brokken ons te vernichten. Zoals Jezus zei, de wereld wordt ons hulsen. Laat die niet täuschen, de wereld is niet ons vriend. Die is ons vriend. Maar verdien dat we in dat poort en dan komen in het laatste kapitel, heeft de apostel Paulus nog een beetje meer te zeggen van de verwantschap en een familie. En nu wordt hij eerstens tot Tjingen reden, en dan ook tot de ouderen. En dan heeft hij ook wat te zeggen tot denen die dienen of de arbeider zijn. En dan redt hij ook te zonen die mensen aannemen als arbeider, zoals meesters. Eerstens redt hij tot Tjingen. Ik wil nu de eerste vers lezen in dat laatste kapitel. Tjingen, je horcht je ouderen en Herr, dan dat is recht. Dit is je dan een familiezaak. Prediker McGee deed het een beetje anders indelen, en ik wou zijn indeling een beetje later bekijken en beschrijven. Hij redt van dit ganse kapitel als beleren, zodat we Christen kennen, door de soldaten zijn en een strijd tegen dat bezig in de wereld. En dat is je in een zin dan ook zo. Hij vangt aan met dat inleren dat Tjingen durchgaan moeten, om zo op te wassen dat ze stonen kennen, wanneer ze opwassen, en niet met dat bezig ingenomen worden. Ik wil dat even eerst een beetje anders bekijken, meer direct, dat nu zo te zeggen. Wanneer een paar lied zich bevriet, dan de meeste tijd aan een stoot komen door dan Tjingen en de familie en En dat is je dan ook zo als het zal zijn. Maar wanneer een kind dan in de familie geboren is, dan wordt. Elderen hebben manchmal te mij gezegd, dat het probleem is dat wanneer een babytje in de familie en een kind, zijn er niet papieren metgekomen die aan je richting geven, hoe dat kind zal opgebracht worden. Ik weet je goed wat ze meenen, maar weet vriend, God heeft zo'n onrichting al lang teruggegeven in de Bibel. En dit zijn niet dat die te oudmoeds zijn. Ik leef dat wanneer elderen pinklich en God zijn woord studeren worden, wat met dingen zal gedaan worden, en dat dan doen, dan wordt dat volken een ganz andere zaak zijn. Wanneer die dingen geboren zijn en klein zijn, dat is die tijd wanneer dat inleren aanvangt, dat kind reed te maken voor wat dit leven wordt zijn. Den reed te maken niet bloos voor dit leven, maar ook voor de eeuwigheid. Ik las wat een beroemde prediker gezegd had, bij jonge mensen, en dat weer ongeveer zoals dit, en horcht nu dit. Je zijn niet reed je te bevrijen, maar je kennen een babytje in een hang nemen, en dat een hecht houden om her, en zeggen dat je worden die verantwoordelijkheid nemen
voor dat kind, voor dit ganse leven en ook voor alle eeuwigheid. En dat is ook zo als het is, vriend. Dat is ook gezegd worden dat een soldaat zien inleren, vangt onze boot als dat kind geboren is. En wanneer dat zo is en dat is, dan zeg je is het ook zo voor dat christelijke leven. Ik heb vorige toen een jonge Paulie gezegd, wanneer ik met een troep kwam verder kast, dat ze zullen iedere dag troep de Bibel lezen, evalueren. En wanneer die moeder dan zwanger wordt, dan zal die moeder iedere dag de Bibel evalueren lezen, oder vielleicht de mannen vroeg bed. Dat kind wordt dat ingeboren zijn, dat God zijn woord zeer wichtig is. En die wordt dan ook met God zijn woord bekend zijn, wanneer dat geboren is. En wanneer de ouderen dan daarbij blijven met God zijn woord lezen, dat die kinderen dat woord bijblijven, wanneer die ook manchmal verleid worden en zin. De meeste tijd wordt die juist aan terugbrengen, wie God zijn woord een poort is van de jonge mens. Ik kan nu reed van de ouderen poort. Dus eerste vers reed tot de kinderen. Aber daarmee gaat het onrecht zijn lang verdiend dat die kinderen verstaan kunnen wat de Heer zegt. En ik word het nächste Mal terugkomen naar dit, en dan wil we zien wat de Heer tot die kinderen te zeggen heeft. Also wat het nächste Mal God te zeggen, mijn vriend. Jesus weet, versprach ik zie, dat geeft hij ons zichzelf, en je weet en hij nu die, heeft die op van wie aan best. Hij had ook niet veelt, hij dat kleine schuld. Jezus gaf ons lied voor mij, met mij van zinden vrij.